Het seizoen voor ADO Den Haag begint zoals altijd in Garderen. Daar onder aanvoering van de nieuwe trainer John van der Brom moet afgerekend worden met het spook uit het verleden. En eigenlijk lijkt er weinig veranderd. De doelstellingen blijven hetzelfde, maar toch is er een belangrijk verschil. Van der Brom wil verzorgd voetbal spelen. Ja, ik hou van drie spitsen. Ik hou ook van een middenveld met het liefst met een echte nummer 10. Tot zover de verwachtingen. De oefenperiode was uitstekend. En ADO contracteerde drie bijzondere voetballers. František Kubik, een Slowaak met potentie. Een Rus, Dimitri Buljiking, met een apart verhaal. In eerste instantie niet goed genoeg, maar na vertoon van zijn sixpack toch goedgekeurd. En natuurlijk de Sloveen met de onuitspreekbare naam. Radosavljevic. De Sloveen Radosavljevic. Hoe heet hij? Alexander. Radosavljevic. De Sloveen Alexander Radoslajevic. Ja, Radoslajevic. De Sloveen Rado kwam het veld mee. Het seizoen begint niet goed. In Arnhem wordt verloren tegen Vitesse na een vroege voorsprong. En ook thuis tegen Rode JC blijft ADO puntloos. Maar toch is er lijn te zien in het ADO-spel. Ik denk 6, 7, 8 kansen gehad, denk ik, waardoor je misschien doelpunten kan maken. Maar dat gebeurt bij ons niet en dan loop je weer tegen een feit aan. Als wij die twee wedstrijden verloren hadden, en die hebben we ook met spel wat geen perspectief bood. Ja, dan moet je je wel zorgen gaan maken, ook al is het pas de eerste twee wedstrijden. Maar... Nogmaals, hoe wij op het veld stonden, hoe we speelden, dat gaf zoveel goed gevoel, zeg maar. Van mij uit, maar ook naar de spelers toe en ook uiteindelijk ook naar de supporters, dat het wel goed moest gaan komen. En uiteindelijk zie je dat dat ook zo gebleken is. En toen was hij daar. Buljiking mocht spelen, werd opgesteld in de derde wedstrijd tegen VVV Venlo en het begint te draaien. First impression, I don't remember, but I think am I doing here? Was that the No, thing? I know what I'm doing. I just come here and I know what I want. I want to play football, I want to score, and here in this team I see how everybody and all team want to score. Yeah. Usually you have discipline and play with organization, but here you give a lot of offensive, and everybody want to score. Spirit of the team, maybe spirit of Holland competition. Yeah, but you know better. There's only one guy who can score. A lot of guys can score, but me, every time in the center. Yeah. And when did you have the impression for yourself that it was getting better, that you were getting on the level you wanted to be? After third, maybe fourth game, I had confidence, and after everything goes easy because we play good, our team play good, I score goals. Against VVV, you scored 2 times. Yeah, Wesley gave me a good forehand. And I scored a goal, I think, first touch in my match, in my debut match. And it helped me feel better. And after I scored another one and... Did you talk a lot with John van der Brom about your role there in the center? Not a lot, but we understand each other. He played football, he was a professional football. He said to me, you need to play in a box. You have a quality to score the goals and play there because you know what you can do and what you need to do, have to do. One thing that strikes me if I watch you playing football is that you're always looking around. Of course, you need to understand all situation and find the best solution for you and for your partners, for your teammates. Because you have a lot of players in Holland who look to the ball. They don't look around, but you always keep your mind open. Yeah, I think it's a little bit experience because some players from our team play, like you said, see nothing. First touch and after look where is somebody.
but professional players and experienced player play. He can see on the field, and after then the ball come, he can play one touch, and he knows what he want and where is the partners. You know, it's I think it's different between it's quality of players, and for me, one view is enough to understand the whole situation, and maybe to thinking about the next step. What was your most beautiful one-touch football? Do you remember? I think third goal against NAC. It was a good combination. We play nice combination, and I give good assist. Not goal, but it assist was good. Winst in Venlo 3-2 en een punt tegen PSV, waar ADO misschien wel had kunnen winnen. Ja, ik denk als je de wedstrijd terug analyseert en je zet de kansen naast elkaar, dan denk ik dat wij 3 punten hadden moeten hebben vandaag. Je schrijft PSV natuurlijk nooit af, is wel titelkandidaat nummer 1 denk ik met Ajax. En ja, als je gaat kijken naar de hele wedstrijd, dan denk ik dat we in principe, we hadden deze wedstrijd kunnen winnen. Het voetbal wordt steeds beter. Heracles en Excelsior worden thuis verslagen en ADO meldt zich in de subtop van de Eredivisie. De slechte smaak van de seizoenstart wordt langzaam weggespoeld. Maar dan is het tijd voor wedstrijden tegen topploegen. Utrecht wordt thuis met 1-0 verslagen en voor het eerst in jaren wint ADO Den Haag van Ajax. Dat is echt gaaf. Hè? Dat is toch mooi? 0-1. Is hier linksback Piqué? Komt Van den Berg vrij, gunt hij de kans aan Verhoek en is het raak voor ADO omdat Stekelenburg er ook niet aankomt. Wesley Verhoek zet ADO Den Haag vlak voor rust op voorsprong. Toen ADO voor het laatst gewonnen heeft van Ajax was ik 17. Ja, hè? Oude bok. En bij Den Haag, Karel Bouwens in plaats van Rob de Rode en Pablo Plak in plaats van de Vos van Steenwijk. In de laatste keer was 86, maar ik ben geboren in 87. Dus ja, dat is voor mij is gewoon super. Hoekschop Tony Morley, ingekopt van dichtbij door Heini Otto. Wat een merkwaardige wedstrijd is dat. Heini Otto brengt Den Haag op een 3-1 voorsprong. Ik weet wel dat het toen een hype was, dat weet ik wel. Net zo'n hype als afgelopen zondag. Daar zijn blije gezichten. Verhoek is de matchwinner. Voor het eerst sinds 27 augustus 1986. Een wedstrijd winnen in Amsterdam. Dat fans van ADO Den Haag op de grote weg, op de A4, de ploeg opwachten, dat is nog nooit eerder gebeurd. Absoluut niet, dat is een unieke. Dus het voelt als kampioenschap, gewoon tegen de Joden winnen met 1-0. Dat is geweldig. Trots, ja, trots, plezierig, leuk dat je eindelijk een keer ook kunt zeggen, nou, ik ben trots op Groen-Geel. Ja, toch? En dit zijn de winnaars van het weekend, hoor. Echt waar. Ze wonnen met hun club ADO na 24 jaar weer eens bij Ajax. De voetballers Lex Immers en Ricky van den Berg. Nou, veel pers hebben we wel vaker gehad, maar dan was het vaak Haagse pers. En nu was het landelijk. Nou, het AD, het Parool, de Telegraaf, Studio Voetbal, Holland Sport. Dat is de coach van ADO Den Haag, John van der Boom. Gefeliciteerd met je overwinning in Amsterdam. Wat is je opgevallen dit weekend? Ik vond natuurlijk FC Den Haag wat fantastisch. ADO inmiddels, maar het wordt steeds ADO. Ja. Doe maar omhoog, Ricky. Not dat. Heel even snel, dan even 2 seconden. Want ik zie de beroemde ooievaar. Ja, het was echt ongelooflijk. Ja. Nee, zoveel heb ik nog nooit meegemaakt. Goedemiddag. Goedemiddag. Twee dingen. Ik krijg net mededeling dat Kubik, dat is een hele mooie merk, dat hij definitief geselecteerd is voor het nationale elftal van Slowakije. Naast mij staat Kaste. Kaste is de wethouder van afdeling sport. Vanuit de gemeente Den Haag. De
wedstrijd tegen Ajax afgelopen zondag. Ik kon er zelf niet bij zijn. Ik zie Lex achterin zit je. Je had je shirt volgens mij toch gewoon even uit moeten doen tijdens de wedstrijd. Je zei nog van de hak best graag een gele kaart voor over gehad. Wesley had het moeten doen. Gedaan hebben. Wesley heeft gescoord inderdaad, maar ik weet niet wat voor tatoeages die op zijn rug heeft. Dus het... Wesley, ja. Wat zei je? Ik heb een duif op mijn buik. Een duif op mijn buik? Ja, nee. Laat die maar zitten, zeg maar. Geweldig. Ook waardeer ik voor jou, John. Dankjewel. Ja, de mooiste was tegen Ajax, omdat dat heeft zoveel gedaan met de Club Den Haag en met de stad. Als je zag wat dat met de mensen hier deed en hoe wij hier onthaald werden, dan is dat achteraf wel mooi dat je dat doelpunt hebt gemaakt, dat betekent wel wat. Ik heb ook van de week van de mensen, de supporters, heb ik een heel mooi doek op canvas gehad. Met allemaal actiefoto's en gebeurtenissen tegen Ajax. Ja, als je dan ziet wat dat met die mensen hebt gedaan, dan betekent dat heel veel voor mij. Ik voelde het echt pas toen ik hier in Den Haag kwam, dat ik dacht van zo, dat doet echt veel met die mensen. Kijk, natuurlijk is voor ons, is een wedstrijd tegen Ajax is juist mooi, omdat dat brengt extra energie hier los en vechtlust. Omdat je die wedstrijd gewoon wil winnen, omdat het de topclub is in Nederland. Maar dat het zo werd beleefd in Den Haag, dat wist ik niet. In de beker wordt ADO uitgeschakeld tegen FC Groningen na penalties. Maar ADO herpakt zich in en tegen NAC Breda met misschien wel de beste tweede helft van het laatste jaar. Barbra Streisand. Terecht, meer dan terechte 3-0 overwinning. En dan is voetbal, wauw, zijn jouw eerste woorden. Dan is voetbal heel mooi voor de supporters die uit hun dak gaan. Voor de jongens op het veld, maar zeker ook voor ons als staf. Als je dit dan uiteindelijk terug ziet. Ja, ik denk dat dit onze beste tweede helft was. Dat we zoveel beweging hadden, zoveel positiewisselingen. Eén keer raken, twee keer raken, ja, zo hoort voetbal te zijn. We hebben natuurlijk een hele goede voorbereiding gehad. En daarin krijgen we de eerste twee competitiewedstrijden. Die verliezen we. Nou, toen voelde ik het al dat de kopjes niet bleven hangen, net zoals vorig jaar. Er was geen negatieve spiraal. En, we bleven van onze eigen kracht uitgaan. En op een gegeven moment kom je toch in een soort van flow. Omdat je als team gewoon goed voetbalt en persoonlijk ook. En dat is lekker. En, misschien mag ik het niet zeggen, maar dan gaat het bijna vanzelf. Maar ik merkte, want je zegt vanzelf, ik merkte een scherpte bij jou. Dat fanatisme was er altijd wel. Ja. Maar die scherpte die had ik nog nooit gezien bijna. Ja, die heb je nu wel gezien. Ja. Hoe krijg je jezelf zo scherp? Ja, weet ik niet. Het heeft met heel veel dingen te maken, denk ik. Maar ik denk, als ik naar mij persoonlijk kijk, ben ik een persoon die goed in zijn vel moet zitten. En die dan echt plezier kan halen uit het spelletje. En die dan op zijn best is. En niet, ik moet niet iemand hebben waarop ik op mijn tenen moet lopen, want dat werkt niet. Er is heel veel druk weggenomen. Verloren we vorig jaar twee wedstrijden, dan was iedereen in paniek. En, ik kreeg onderling een hoop frustratie. En er waren vorig jaar gewoon heel veel irritaties in deze groep. En we zijn met vrijwel dezelfde groep met een paar nieuwe jongens erbij. En als je dan ziet hoe we nu met elkaar omgaan, dat is een wereld van verschil. Dat is raar eigenlijk, als je met dezelfde bent. Ja, maar waar ligt dat dan? Kijk, natuurlijk heeft het ook te maken met succes, dat je dan meer van elkaar accepteert. Kijk, je staat natuurlijk op een fantastische plaats. Dan verlies je wel eens een keer en dan krijg je wel eens een grote bek van iemand. Dan accepteer je het en dat is vorig jaar anders geweest of de voorgaande jaren. Maar toch gaat zoiets niet vanzelf. Is niet omdat er een andere trainer staat dat dat dan kan. Is het ook omdat Van der Brom zoveel op jullie in heeft gepraat? Moesten jullie weer opnieuw over voetbal denken? Nou, hij heeft natuurlijk wel zijn eigen visie erover. En zijn visie is voetballen. Altijd maar willen voetballen en niet de bal naar voren peren. Wat we vorig jaar met Milic deden, dan kijken we waar het schip strandt. Want in eigen huis speelden we op onze eigen helft. En als je dat nu ziet vergeleken, dan spelen we op de helft van de tegenstander. En wij zijn door niemand dit jaar weggetikt. Dus ja, dat geeft wel aan hoe wij veranderd zijn. Praat je veel met Van der Brom? Ja. Kijk, ik ben natuurlijk best vrij jong, maar hij is de eerste trainer die mij als een volwassen persoon behandelt. En die mij ook bepaalde taken meegeeft, ondanks de jonge leeftijd. En ik voel me daar goed bij en hij mag dat van mij verlangen.
Het is voor jou ook fijn dat hij jou verantwoording geeft. Ja. Tegelijkertijd ben je geschorst geweest laatst. Daar hebben we het wel vaker over gehad. Door dat fanatisme zit er ook een... fanatisme en irritatie ligt bij jou dichtbij, hè? Ja, kijk, ik wil gewoon graag winnen. En omdat ik te graag wil winnen, ga ik soms over de scheef. En die schorsing is ook puur mijn eigen schuld geweest dat ik 5 domme gele kaarten heb gepakt, wat niet nodig is. En daar ben ik op aangesproken. Wat ik zei, het puur omdat mijn winnaarsmentaliteit zo hoog is. En ik alles wil winnen. Maakt niet uit met wat het is. Nou, want je kan je steeds nog enorm druk maken als jij zelf een bal verkeerd geeft of een verkeerde bal krijgt. Ja, maar ja, soms... ik ben perfectionistisch en soms kan dat niet altijd. En daardoor kan je wel eens op een bepaalde manier uiten en dat is niet goed. En dat is natuurlijk ook een proces voor mij om dat te verbeteren. Maar ik moet zeggen, ik maak daar stap in. Wat vond je de lekkerste voorzet? Bal tegen Heracles. Met Ami eerst en toen vorige even op Dimitri. Ik denk dat het wel het mooiste doelpunt is wat we hadden gemaakt. Snel, hè? Ja. En je hebt ook gescoord? Meerdere malen. Ja. Ik herinner me opeens, 2 jaar geleden scoorde je ook tegen Ajax thuis. Ja. En toen zat je in een mindere flow en toen viel je in, hè? Misschien is dat wel mijn ommekeer geweest in mijn carrière. Twee jaar geleden werd ik bewijs van hier uitgefloten en kon ik hier weg en weet ik het allemaal. En nu word je bewijs van op handen gedragen, dus ik weet hoe snel het ook weer naar beneden kan gaan. En, laat ik het afkloppen, ik hoop dat het niet gebeurt. En ik hoop dat ik lekker op deze manier door kan gaan en belangrijk kan zijn voor ADO Den Haag. En daar voel ik me heel goed bij. Tot zover kom ik erop, gewoon zo toch? Ja, ja. Ja, oké. Okay. Hartstikke bedankt. Na de galavoorstelling tegen NAC kwam misschien wel de minste periode van ADO Den Haag. Als favoriet gestart werd er verloren in de Kuip van Feyenoord. Daar werd het 2-1. En in eigen huis was AZ met 0-2 te sterren. ADO verloor in die wedstrijd voor het eerst terecht misschien wel een wedstrijd. Uit bij Rode JC werd er weer knap gelijk gespeeld. En tegen Willem II wilde ADO graag winnen. En dus moest de wedstrijd kosten wat kosten doorgang vinden. En beste pot voetbal werd het niet. ADO won wel en gaat als 8e de winterstop in. In deze periode werd ook afscheid genomen van Ricky van den Berg. 1,5 jaar duurde zijn Haagse droom. Met de staart tussen de benen vertrok hij naar Sparta. Het is eigenlijk niet in woorden uit te drukken, alleen toen ik vanmorgen met hun daarover sprak, ja, dan krijg je er een brok van in je keer. Omdat je voelt gewoon, het is het einde. Nou, dan moet je hier de jongens gedag gaan zeggen, dan moet je de spullen gaan pakken. Dan weet je dat je hier niet meer terugkomt om te trainen, om met die gasten te proberen te winnen. Ja, dat is lastig en dat blijft een sportman, blijft dat vervelend. Maar 2010 was toch echt het jaar van de Rus Dimitri Boulikin. Misschien was ADO wel een hele magere ploeg zonder de Rus. We weten het gewoon niet. Wat we wel weten is dat hij met zijn doelpunten heel belangrijk is voor ADO Den Haag. Er is dus maar 1 Haagse tsaar. It's different. No, it's difficult play against everybody. And when you score goals, it's more difficult because everybody thinking, he scored a lot, we need to play with him 100% concentration and don't give him a chance. You know, it's difficult for you because defenders play against you with double motivation, with double concentration, you know. And with me play everybody maybe 2 defenders. It's much difficult when somebody play against one. But the machine doesn't stop so far. I hope I don't start. I don't stop a lot. I don't stop a long time. Because 14 games, 11 goals. Is that your best average so far in your life? I don't know, but I think now everything is better. Like was last season's,
Last season I played in national team. I scored a lot in national team. I played in Moscow. I was a local hero maybe. And here I'm. Maybe this is my my best season. What do you think? Is 20 goals possible? I don't know. We will see. I want to score more, but if I will see my partners in a good position, I will give assist to them. Yeah, that's what you do. Yeah, also. For me, yeah, for me, it's most important when the team is winning. And if you are score plus score, it's double happiness. Yeah. On the left side, you have František Kubík. Yeah. He is a young guy who is running a lot. On the right side, you have a little bit older guy who's running also a lot. Are they different? Yeah, of course. Wesley work for me and Kubik work maybe for himself. But I try to give advice to him, but it's very difficult because he knows only Slovak language, Slovenian language, and it's difficult for me to explain. But he has to keep his eyes more open? More open, play one two touch, you know, and make forsets, make crosses sometimes, not run to the end of the field and give crosses a little bit early, give to me. But I think we can teach him good things. Yeah, he's starting to speak also a little bit English and Dutch. A little bit Dutch, yeah, he has lessons. Geven. Just give it. It's just in Dutch then. Yeah. Yeah, but I think he don't understand this. No. ADO trapt eind januari weer af thuis tegen Heerenveen. Voor die tijd gaat de ploeg nog op trainingskamp in Spanje. Op weg misschien wel naar Europees voetbal. We zullen het zien. Algunas noches lloro sin cesar. Yo también sé que.